Wij zijn op zoek naar een goede GSA en we hebben dat in Gigi gevonden, in Gigi's bedrijf natuurlijk. Om onze ticketverkopen hier in Aruba te continueren. We hebben nu afspraken. Vandaag is onze eerste launch samen met de nieuwe GSA op Aruba. We hebben ook een actietarief die wij gaan introduceren in Aruba, die vanaf vandaag gaat lopen. En wij hopen dat onze vluchten weer als oudsheid weer vol raken met Arubanen. Een pakket voor de Arubanen om naar Suriname toe te reizen, echt een groot pakket aan te bieden. Via onze dochterondernemers, de METS, is een van de medewerkers van Gigi heeft een jungle tour gedaan binnen Suriname. We hebben echt Suriname is bekend met rijk aan bossen. Dat weet iedereen. Suriname is het dicht beboste land in het Caribisch gebied. Vandaar dat wij onze ecocultuur willen promoten. En Gigi kwam met een heel goed voorstel van de heer Gigi wil graag een pakket met ecotourisme aanbieden aan de Arubaan. Als een toeristische Arubaan die naar Paramaribo komt. Gigi zal ook een stukje cargo van ons, van de SLM afnemen. Zowel vanuit Aruba als vanuit Paramaribo. Dus sowieso is er een export ook de mogelijkheid, want wij vliegen ook op Curaçao natuurlijk. Om het stukje, mocht het zijn dat er een vlucht gemist wordt van Aruba, kan dus ook via Curaçao naar Paramaribo komen met de exportmogelijkheden van Gigi.